We gaan terug naar de 4e klasse in het amateurvoetbal. UOW 02, dat is Ubach Overworms. 02 is de 3e in die 4e klasse. Speelde tegen de koploper Vaasrade. En de doelman die denkt, het staat gelijk, het is 1-1. En in de slotfase van de wedstrijd, in de 98e minuut, denkt hij, ik ga mee naar voren om te kijken of ik mijn ploeg... Sorry, het is 2-1 stonden ze achter. Hij gaat mee naar voren om te kijken of hij zijn ploeg nog gelijk kan maken. En dit gebeurt. Buitenspel! En de naam is Sandro Aruvaino. Sandro, dit is een belachelijk doelpunt. Hoe heb je dat voor elkaar gekregen? Ja, ik dacht, het is de laatste minuut. Trainer wees van, ga naar voren, je mag mee. Ja, ik keek hem dus aan, ik ging naar voren, die bal komt voor. Mijn neefje verlengde hem met het hoofd. Hij komt gewoon perfect van mijn voeten. Van het omhalen. En ik denk van ja, we gaan het gewoon doen. Ja, en dan gebeurt dat. Kon je het geloven zelf? Nee, ja, kijk, als ik hem al had gemaakt, normaal gesproken wordt het niet gefilmd. Ja, nu wordt het toevallig ook nog gefilmd door Mone TV. Dus dat is geweldig. Ik bedoel, ik ga nou het hele land door natuurlijk. Ja. Direct een contract aanbieden, dat is 1. En 2, hoeveel bier heb je gehad gisteren? Nou, ik heb het aardig laat gemaakt, kan ik je vertellen. En terecht, met zo'n goal, man. Ja, dat is wel mooi, hè, Reginald. Heb jij al eens ooit zo'n goal gemaakt? Nou, ik heb dat een keer geprobeerd op de training. Dus de vrijdag voor de zaterdag hadden we wedstrijd. En Alvan Arts die kon dat wel. Ja. En ik probeer ook zo'n bicycle kick te maken. En in plaats van dat ik op mijn linkerschouder terecht kom, kom ik op mijn rechterschouder. Frans Keuver was trainer. Pijn. Ja, in onze tijd. Ja. Doorbieten. Hey Sandro, wat gebeurt er dan na zo'n goal? Zijn er bij je benaderd? Wij zijn dan een regionale omroep, maar zijn er nog meer omroepen die je benaderd hebben? Nou, niet persoonlijk benaderd, maar ik weet wel van de filmer, zeg maar de maker van de video. Die heeft de nodige reacties gekregen. En het zou bij NOS Sportjournaal komen. Rondo zou het gaan behandelen. Veronica Offside. Dus genoeg... Heeft hij al een zaakwaarnemer? Heeft hij al een zaakwaarnemer? Want... Reginald is freelancer, hè? Ik ben altijd vrij. Maar ben je altijd keeper? Want als ik dit zie, kun je ook een aardig balletje voetballen. Nou, dat valt vies tegen. Ik ben niet de beste voetballer. Maar ik denk dat ik heel veel geluk heb gehad. Ja. En Je bent veel te eerlijk. Hoeveel goals heb jij in je leven gemaakt? Dit is mijn eerste. Ja. Gewoon stoppen nu. Gewoon kappen met voetballen. Dat is echt een vliegende keep dan, hè? Ja. Maar doet alleen dan niet een taart brengen bij zo'n jongen? Ja. Ja, toch? Wellicht. Misschien heeft Sam morgen nog... Jij hebt morgen dienst, toch? Ja, misschien wel lekker. Ja, wel. Sandro, hartelijk gefeliciteerd met jouw mooiste doelpunt van je carrière gaat het zijn. Dus geniet ervan, van alle roem die je toekomt. Dankjewel. Chic. Top.